son, ha air sorry chacking and June. Bun-sgoil Ghlaschu. First that first! Think you should be getting a cup of tea? Thank. Oh, David me zo'n hoefbe aan van een glas. Mrs. Ling, en Janice de Fabergo, en Toshi goes er een tea. Start. Je miss het. Heb je zaken stil met Jaro? Shoot, how was it first? Shoot, je miss het. Seo gaibh mi dhearg hall. Seo Mrs. Ling, Sean Tiackett, ha ooh. Well, have you feeling? Oh, thank. Oh, zoek je aan een boekjasje oranje. Oh, bij mij is aan een jack, met die ook kreeg me hier. Hello, is Falchi Gunnijan Sorge ag Scoil Ghlaschu. Has sin Toras Fisherhovier or Jihad Kakers ag Wurst. And I shall first I can give out 3 teaching at the basic school. I can young fish I can call her colour. Like 18 fish, you could never have barach fish akin. TV. Jashin dolly Janu. Femi sin pitcha hoch. Could he sing phone in the fallish? Hallo, DCI Perry, Femi sin do pitcha hoch. Avel, Jihad Yad. Ga je vis akin je haggerst? Aha. Ov. Kjaars me ha, ga we me fat to be. Fine for the version. Hallo, kjaars me ha. Ha teacher Basel, Avel? En jelle akin Jihad Kakers. Well, who's your machine for Christmas like the age? Nachtegaal meek een groen stad door van wie kutsne beul doodsbol. Biet akum ze nust. #boanachog. Harry's geleem sin koi teacher SGG or some shop. Dil geen sig school SGG achan je dinne se bi sabeltje. Ha teacher ergo kraatje. Has sin dilly dang hurrev, aka Fisherhook aki me in Murt. Han mudig fo is pediak in Elena. Han Scoil Ghlaschu en in clown no teaching en een mach nieuwsdag. Ha en moester vast live. Ga weer vast kussen bij fogreem. Avel biachgach of coherco so. Ha biachgach in café maak meer. Bikin mouse gele. Hij cultus gebel teacher Ghlaschu source extreme judgment. Wel, geniet zijn we Jenny Kieljenje, en gelukkig zien je 12. Wees in de rest en ha barach vis akin. Kjaars me ha, kaatje nooit moest delicate en zo. Ze aankleedje wel. Bij het andere met teacher. Oké, terug in de ha. Ga net zin je rol en stagen zijn. Ga nu een kutjelbe. Terug in de ha. Kjaars, bakkoepatie ik Mrs. Ling de heitje, ik is bakkoepatie ik meisjemiddag is Mrs. McLean de wijte huintje. Kasana had 3 koepen in een shop. Oh, heel even zo. Hi, kom maar haasje. Du licht me in je mes, jach niet met een zekene jan om een stjachje gespoors. Aper joge en me kata. Ik is die basje bekleed. Dodgeball.